Ja, Pierlazen, Pierlazijn, Hazekutter, Hazekutterlingers en alle kijkers die hier naar dit programma, naar het prachtige programma Dag Vastelovend kijken. De zondag, de Vastelovendszondag, begint met een stukje traditie. De zondag, zeiden jullie, 20 jaar geleden begos toen pas de Vastelovend. We kunnen het ons niet eens meer herinneren. Dat was de eerste dag van de Vastelovend. Tegenwoordig hebben we de zaterdag en zelfs de vrijdag er ook al bij om de Vastelovend te vieren. Het wordt steeds meer. Maar zondag was eigenlijk de eerste officiële Vastelovendsdag vroeger. En die begon natuurlijk altijd dat wij nog tof gewoon inmiddels. En dat was vroeger bij Rien. En daar verzamelen wij met de Raad van Elf en dan gaan wij luisteren naar een mens die jullie al in deze uitzendingen ook al voorbij het zien komen. Naar Wout Klossen, die dan zijn historische licht laat schijnen op bepaalde zaken bij het monument van vorst Karel Wijnen. En dat begint 's morgens al heel vroeg. En van nu door gaan wij terug naar Tof en maken we eens klaar om ons op te gaan stellen voor de hommes, de hoogmis in onze Petersbandenkerk, waar wij natuurlijk onze opwachting gaan maken. Na die prachtige mis, verzorgd door het mannenkoor, gaan wij dan door naar het kindertent gaan we kijken wat er allemaal aan de hand is. En we gaan dan nog naar anno terug, want daar zitten de belangrijke, al de mensen zeggen het altijd, mogen we niet zeggen, want dat vinden ze niet leuk als ik dat zeg, maar dat zien de senatoren, de wijze mensen van de Pierlaas, die hebben door een diner en daar zien wij als Raad van Elf en trio zien door uitgenodigd om door een vurkje met te prikken. En zij gaan ons dan wijzen op de dingen die misschien iets beter kunnen op een ludieke manier en dat doen we natuurlijk bij hun ook. En dan hebben we dat senatorendiner gehad en dan hebben wij de buik goed rond en dan kunnen we er tegenaan, want 's middags gaat de kinderoptocht van start in Rooi. We mogen dan plaatsnemen op het prachtige historische bordes van het raadhuis, van het oud raadhuis. En dan gaan wij de optocht nemen wij door af. En na die optocht moeten wij als een haas terug naar de tent. Want we moeten naar de receptie van het jeugdtrio. Er is heel veel voor de jeugd te doen die dag. En daarna mogen wij weer wier met onze eigen receptie natuurlijk van de prins op dat moment die er werd gehouden. We gaan dan weer eten, gaat het al gehuurd in een stukje. We eten bij de Raad van Elf, fantastisch, altijd bij BRL. Daar gaan we dan ook even naartoe om wat lekkers onze inwendige mensen versterken. En van daaruit gaan wij ons weer verspreiden over ons prachtige Rooi. Gaan we diverse cafés af om door de boel op stelte te zetten. En uiteindelijk eindigen we weer in de feesttent, de grote residentie bij Hulsman, om door het feestje weer af te sluiten. En ook voor mij is om 12:30 het weer niet afgelopen, want ik kan er geen genoeg van krijgen, dus ik gooi nog even door. Mensen, we gaan kijken naar sfeerbeelden van de Vastelovendszondag. Ja, goeiedag Pierhazen en Pierhazinnen. Welkom bij Dag Vastelovend. Het is inmiddels Vastelovend zondag. Ja, de zondag, waar van alles gebeurt, de kinderoptocht. En mensen hebben gisteren al de pubquiz metgedaan als het goed is. En vandaag aan tafel hebben we twee gasten. Stef van Dijk, welkom. Muzikaal leider van de Hofkapel. En we hebben Ralf Jansen van de Hazekeutel, voorzitter. Ja. Welkom. Dankjewel. Ja, hij is nog veel meer dan dat, maar vandaag vooral vanuit die rol. Zo zitten hier, maar daar komen we vast nog wel over te praten. Ja, Ralf, het woord kinderoptocht is al een paar keer gevallen. Ja. Kun je ons eens metnemen naar die Vastelovend zondag? Hoe zou je die dag verouderen
normaal gesproken uit hebben gezien? Nou, normaal gesproken, kijk, de zondag is als een dag, zeggen wij altijd, is voor de kinderen de officiële start van de vastelovend. Dus ja, dan zien wij al vroeg bezig natuurlijk. Kinderros hebben we er ook al op zitten en dan zit het bestuur natuurlijk in de kerk bij de vastelovensmis. Gauw deur nog het senatorendiner en dan klaarmaken voor een optocht, ja. De kinderoptocht en de prijsuitreiking erachteraan, de receptie erachteraan. Dus een hele drukke dag altijd voor ons. Voor ons natuurlijk de mooiste dag van de vastelovend. Al die kinderen die lekker stonden te drentelen, zenuwachtige papa's en mama's erbij. Zie je dan ook nog zenuwachtig voor zo'n dag of niet? Nou, kijk, ik zie hem maar kerstverse voorzitter. Dus ik heb afgelopen jaar een beetje met mogen draaien. En ik zou dan van dit jaar mijn eerste echte seizoen gaan doen. Ja. Dus dat was sowieso wel spannend. Dus ik denk dat ik die zenuwen nog een jaar met mag nemen. Maar het moet wel fatsoenlijk verlopen. Het moet wel vlekkeloos, ja. Want je ziet inderdaad dus net aangetreden als voorzitter. Ja, bijzonder jaar dan een voorzitter te zien. Maar hadden u zelf doelen gesteld als voorzitter? Ja, zeker, zeker. Kijk, ik denk dat wij de afgelopen, 56 jaar prachtige vastelovend hebben gemaakt voor de kinderen. Maar ik denk dat iedereen heel bekend is met het probleem 's avonds na 6 uur en na 9 uur zeker in de hazenhut. En ik denk dat er een hele grote uitdaging ligt voor ons als Hazenkeutel om te zorgen dat wij vastelovensprogramma kunnen aanbieden voor alle jeugd tot en met de 18 jaar. Ja. Dat is denk ik ons grootste doel voor de komende jaren. Dat is niet iets wat we in 1 jaar kunnen gewoon oplossen. Ik denk dat we daar wel een paar jaar voor nodig hebben, maar we hebben allerlei nieuwe ideeën. Het is verschrikkelijk dat het niet doorgaat, maar het biedt ons in ieder geval ook een stukje de mogelijkheid om op een goede manier na te denken hoe we volgend jaar nog mooier kunnen gaan brengen. Je gaat dus wat meer extra voorbereidingstijd gekregen door dat corona. Kunnen er iets van prijs geven van die ideeën? Nou, wat ik ook in de podcast laatst heb gezeten is, we hebben afgelopen 2 jaar geleden de 4x11 gevierd en toen was bijvoorbeeld Viva la Vastelovend echt een groot succes. Wij draaien nu de zaterdagavond van 5 tot 9 en na 9 uur doet Hulsman in principe, zoals we dat al jaren doen. En ik roep eigenlijk tegen ons bestuursleden, gooit nou eens dat draaiboek gewoon in de prullenbak en gooit dus out of the box, begin eens gewoon van voor af aan en kijk eens nog vooral wat wil de jeugd. En hoe tof zou je het nou zien als wij straks een soort Viva la Vastelovend vast zaterdagavondprogramma kunnen maken, dat we voor alle jeugd op een nog nader te bepalen locatie een fantastische kick-off voor de vastelovend kunnen geven. Ja, even voor de mensen, want er zijn heel veel mensen die kijken en weten precies wat alles inhoudt. Viva la Vastelovend. Ja, dat was een soort festivalje wat we voor de jeugd gaan georganiseerd tijdens het jubileum. Dus live muziek erbij, een paar grote namen erbij. Dus dat ook veel mensen aantrekt voor jeugd. Welke jeugd kwam er vooral op af? Van welke leeftijd? Nou, dat is een beetje de leeftijd ook van tienermuk en een tikske ouder. En dat is precies de doelgroep die we ook willen hebben. Dus we moeten heel goed kijken als we dat gaan inzetten. Ja, dat we de goede artiesten er neerzetten. Dan hebben we het over welke leeftijd? Ja, de leeftijd van 13 tot 17 jaar, zeg maar. Maar het moet zo breed mogelijk zien natuurlijk. Want wat is het probleem precies? Hè? Kijk, ik heb dus, het is nou inmiddels al wat ouder, maar ik ken het probleem. Ja. Hè, van waar ga je heen als puber of als tiener? Want wat is het probleem precies? Ja, ik heb het nog niet helemaal helder, maar wat ik zie is, we hebben het best wel goed afgescheiden. Ook doordat Hulsman een stuk doet en wij zelf een stuk doen. Dus die deur gaat een keer op slot, poetsen, vegen, gaat die bureau bij wijze van spreken. En je ziet dat door mis een stuk aansluiting tussen jeugd die eigenlijk pas vanaf 9 uur binnen mag, maar al hier op stap wil. Of jeugd die maar tot 9 uur binnen kan, maar langer deur mocht. Ze willen bij elkaar zitten, ze willen warm zitten, ze willen een chocomel kunnen drinken of een milkshake gaan halen. En wij moeten eigenlijk een programma maken waar ze zich allemaal een beetje thuis kunnen voelen. En ik denk dat we dat op dit moment nog onvoldoende onder de knie hebben. Ja. Maar goed, dit extra jaar biedt dan wel de kans. Ja. Ik heb nog zo, maar ik wil niet in problemen, ook vooral in kansen denken. Ja. Toch een kleine delicate vraag nou. Wanneer werd de Pielhaas nou eens eindelijk onderdeel van de Hazenkeutel? Ja, dat zou je wel een mooi gebaar zien, ja. Ik durf toch geen antwoord op te geven, want ze zien wel een beetje eigenwijs bij de Pielhaas natuurlijk. Dus kijk of dat een beetje matcht, maar ik sta er wel voor open. Ze mogen gerust maar de Hazenkeutel totaal, er zitten geen eigenwijs mensen. Niks. Nee, die kennen wij eigenlijk niet zo, nee. Nee, maar eigenlijk is het... Ja, ik blijf het toch een beetje vreemd dat het 2 losse verenigingen zijn, terwijl je eigenlijk door de hele provincie ziet dat
ja, je hebt natuurlijk één vereniging met een kindertak en een volwassen tak. Ja, nou ja, kijk, ik zie dat inderdaad en ik huur dat ook wel veel in het veld terug. We zien er nou niet mee bezig. Ik denk dat wij een uitdaging hebben om de vastlopen voor de jeugd op de kaart te zetten. Laten we toch eens een paar jaar vooruit trekken en dan zien we dan wel weer verder. Het is geen vereiste, maar het is ook niet dat de deur dicht staat, laat ik zo zeggen. Nee. Goed zo. Mooi. Hey, je ziet ook ondernemer zelf, hè? Van supermarkten begreep ik. En je hebt wat proeflokalen nog mee genoemd. Ja, ik heb er maar één. Maar één, ja. Proeflokaal Brechtje. Met een G. Met een G, ja, dat had hij dan niet helemaal goed begrepen. G, maar ja, nee, maar leuk. Maar het feit dat je ondernemer ziet, het dat voordelen als voorzitter? Wat neem je daarvan met? Het voor- en nadelen kom ik ook achter nu ik ongeveer een jaar als voorzitter bezig ben. Wat ik zelf heel lastig vind is in mijn werk zie ik uiteindelijk eindverantwoordelijk. Dus als ik vind dat we linksaf moeten gaan, dan gaan we linksaf. Dus je hebt de neiging om soms wat beslissingen door te douwen. En ik moet erop letten dat ik natuurlijk met een clubje van 10 andere bestuursleden ben. En niet alles zelf moet willen beslissen. En dat is wel een leerpunt gebleken afgelopen jaar. Dan moet er mij ook rechtsaf, zeg maar. Mij ook rechtsaf. En dat is helemaal niet erg als dat goed is. Maar het moet wel in overleg. En natuurlijk overleg ik op mijn werk ook. Maar als ik toch vind dat het anders moet, dan doen we het toch anders. Dus dat hadden we voor uzelf als leerpunt. En wat zien de voordelen? Nou, ik denk dat ik wel goed het grote geheel kan zien. Dus het overzicht kan houden en kan inschatten wanneer ik ergens moet gaan sturen of moet douwen of een beetje moet trekken. Ja. En dat helpt mij wel in het voorzitterschap. Ja. En als je dan een keer links of rechts af wilt, kunnen we misschien de Hofkapel inhuren. En er is vast nog wel een liedje op te bedenken. Vast wel, ja. Wat zie je zelf voor vastelovensvierder? Ja, ik ben er en in ieder geval niet altijd tot laat deur hoeft. Daar heb ik ook niet met gewoon op stap gewoon. Je begint gewoon heel vroeg. Mij wel. Maar ik kan wel beter hier beginnen dan later. Dat is wel zo. Maar ik heb wel, als ik dan klaar ben, dan ben ik ook klaar. En dat kan er niet in een over 11 uur zien. Maar dat kan ook tot 3 uur deur. Maar ik ben niet de diehard en elke merk heel vroeg al aan het bier moet zitten. En dan tot 's avonds het licht uit moet doen, zeg maar. Zo zie ik niet. Nee. Waar vertoefde je? Nou, het liefst wordt het niet al te druk is. Dus dat is met vastelovend altijd wel een beetje lastig. Want ik vond het afgelopen jaar overal heel erg druk. Maar ja, ik vind bij de Hofkapel in de tent vind ik altijd gezellig. Maar ik vond het bij Tof ook gezellig. En bij Goesting is het ook gezellig. Als het maar gezellig is en als we maar wat vrienden erbij hebben, dan is het eigenlijk altijd goed. Ja. Als we nou eens een sprong een jaar vooruit maken, Ralf. 26 februari 2022, dat is de vastelovend zondag. Dus dan is de 27e de zondag. Dus laten we naar 27 februari gaan. Ja. Wat gaan we die dag metmaken? En hoe start je die dag op? Nou, dat is een lastige vraag, omdat we natuurlijk nog aan de vooravond staan van het maken van nieuwe plannen. En ik heb niet als doel om volgend jaar een compleet nieuw programma neer te gaan zetten. Maar ik hoop van harte dat we de mooie dingen die we al hebben wel kunnen bewaren. Dus de kinderoptocht, daar kijken altijd heel veel mensen naar uit. En daar doen ze ook heel veel werk om goed voor de dag te komen. Dus daar moeten we nog mooier, nog groter maken als het kan. Met meer publiek naar de kant, dat zou ik echt heel gaaf vinden. En ik hoop gewoon dat we s'avonds een mooi programma hebben voor jeugd. Dat ze staan te hossen en te springen en te dansen en te zingen. Want afgelopen jaar gezien dat bijvoorbeeld die jongens van Neven kwamen zingen. Ja, die kinderen die gingen uit een dak. Of dat de Club van Nachtwerk even een liedje kwam zingen. En dan gooi je die wat sjaals erin. Die kinderen gewoon compleet uit hun plaat. En dat is wat wij nog veel meer moeten gaan doen. Ja, mooi. Ja. Hey, als laatste vraag, vrouw. Stel voor, je mag een motto bedenken voor dit jaar. Voor dit jaar? Ja, wat zou je dat dan zien? Ja, ik zou dan zoiets zeggen van... het maakt niet uit hoe je de vastelovend dit jaar viert. Als je maar viert, zo klein als kan of zo groot als je wilt. Dat is denk ik... Ja, ik denk dat je hem daar wel goed met samenvat. Ja, mooi. Dankjewel. Alsjeblieft. Hoe gaat het er zelf invulling aan geven? Ja, ik denk dat dit pak vandaag ongeveer het meeste is. En dan de vlag uithangen, daar is het. Ik heb gisteren de pubquiz met gedaan en misschien nog een pilsje extra.
Nou ja, Ralf, dankjewel. Hoe klein je dat feestje ook kunt vieren. We gaan een feestje vieren. Maar daarvoor schakelen we vanuit Studio 11 nou naar Studio 22. Daar staan namelijk voor ons klaar, lieve pielhazen en pielhazinnen. Maar vooral ook hazenkeutels en hazenkeutellinnekes van Rooi. Het gezelschap Feestje. En ze zingen Ender. Versnelling nummer 11. Nog even en het gaat voor ons vanzelf. Als je vraagt die balans, de deur als gaat gedanst. Als liedje staat in bloei, dan probeer er nog eens foei, foei, foei. Stop en er, stop en er. Als we vasten op het vieren, gaan we de. Het ganse jaar hebben we hier een niemand zal er stijgen of neem het van ons af. De grote in paniek en de kinderbies de maar. Polonaise lopen eskes als van nergens. We knallen zijn de vaste piekkansleggers. Als patten wil nog gewoon, maar niet in ons bestaan. We geven mooi op show. Als we vasten op het vieren, gaan we de. Het ganse jaar hebben we hier een niemand zal er stijgen of neemt het van ons af. De grote in paniek en de kinderbies de maar. Dit lied hebben wij wel te vastelopen. Het gerold ieder. Deze box, die is ook van de hazenkeutel. Fiche stopt en werden. Als we vasten op het vieren, gaan we de. Het ganse jaar hebben we hier een niemand zal er stijgen of neemt het van ons af. De grote in paniek en de kinderbies de maar. Als we vasten op het vieren, gaan we de. Het ganse jaar hebben we hier een niemand zal er stijgen of neemt het van ons af. De grote in paniek en de kinderbies de maar. De grote in paniek en de kinderbies de maar. Het is de zondag en we hebben vanmorgen al naar de vasteloversmis kunnen kijken. En voor die vasteloversmis hebben we ook nog even een gesprek gevoerd met Deke Smeets. En daar gaan we nou even naar kijken. Rooi minder in de piel. Ik houd van oeh, mijn mond er binnen oeh, met hart en met ziel. Piel en de rooi zijn voor mij nummer 1. Oh, ik ken het beter denk ik als menige pela's. Het is voor mij het tweede jaar dat ik hier in Venray vastelovend mag vieren. Ik was van tevoren pastoor in Ubach-Overworms in Zuid-Limburg, Landgraaf. En wie bekend wordt dat ik naar Venray zou gaan, toen zag de burgemeester daar, wel bekend in de carnavalswereld, Remo Vlekken, die zag toen van, het land van de Pielhaas. Dat is een fantastische vereniging. En daar kan zich goed amuseren met de carnaval en alles wat die door paraat spelen in die dag van het vastelovensseizoen. Dus de verwachtingen worden hoog gespannen. Er wordt me ook van tevoren al op het hart gedrukt dat de vastelovensmes, de carnavalsmes, dat een wezenlijk element wordt op de agenda, zowel van de kerk als van de vastelovensvereniging.
En ik heb dat vorig jaar inderdaad als heel fantastisch ervaren. Dus de hele aanloop naar de carnaval toe. Ik was bijzonder gecharmeerd ook van alle muzikale talenten en wat er aan ontwikkeld werd hier in Venray en wie dat allemaal begeleid werd. Dat gaat dan naar een hoogtepunt toe, de carnavalsdag zelf. De opening, hè, dus de sleuteloverdracht in het theater was een hele show. En als ze dan boete komt, dan weet ze niet wat ze zuust. Dat ganse plein staat vol met feestende jeugd en wat iets meer zei. De ingrediënten van een goede vastelovensmis. Nou, wat ik zelf belangrijk vind, en blijkbaar de Peerlaars ook, en trouwens heel veel carnavalsverenigingen in Limburg. Ik denk dat ze, en dat geldt voor de ganse vastelovens, dat ze de kaders in de gaten houden. Hoe gaat het om? Carnaval is een wezenlijk element op de kalender van iedereen, van het ganse jaar. Maar voor ons als christenen in de kerk is het natuurlijk altijd nog het begin eigenlijk van de aanloop naar het feest van Pasen. Het feest van het nieuwe leven, een wezenlijk element in ons geloof. En daar hoort een vaste tijd bij en voor die vaste tijd wordt nog eens uitgebreid feest gemaakt. Ik vind die kaders moesten niet uit het oog verliezen. Als ze dat wel deed, dan wordt het gewoon een vuif, wie zal maar zeggen, het ganse jaar van vuiven en van evenementen aan elkaar hangen. Prima dat het gebeurt, maar dan moet je altijd zich realiseren van, ja, wat doen we voor het vuur? En ik denk dat dat in een vastelovensmes ook heel bijzonder naar voren moet komen. Het mag allemaal met een kwinkslag, er mag een keer gelachen worden, maar dan moet uiteindelijk, het is een kerk en het is een zondag. Ja, wat is dan de boodschap van onze lieve Heer voor ons allemaal hier half verkleed op weg naar de vasteloven? Wat zou Hij ons willen metgeven en wie kunnen verder aan beantwoorden? Dat vind ik wel een wezenlijk aspect van een vastelovensmes. En wat ik vorig jaar gemerkt heb in de voorbereiding en bij de vastelovensmes zelf, is dat voor de Peerlaars niet anders geldt. Het wordt in de puntjes voorbereid, overal wordt goed over nagedacht, wij zijt wat zijt er dan precies? En wie vult dat wie kent ze dat rijmen, wie vult dat in eind? Ja. Ik zing heel graag. Ik moet nog een beetje wennen aan de liedjes in Venray. Hè. Ik ben zelf van Beek. Ik heb gewerkt in Oostelijk Zuid-Limburg. Daar was het nogal Duits aangehoogd. Hè. Dus alle liedjes van Kullen komen daar over de bühne. Die heb ik dus 15 jaar lang allemaal geleerd. Nu hier in Noord-Limburg hebben ze natuurlijk een heel ander vastelovensprogramma. Ook veel is hetzelfde, maar nogmaals, het zijn hele bijzondere mooie liedjes. Rooi mijn dorp, dat komt natuurlijk ook in den werk wel eens per week ergens tegen. Of het nu is bij een vereniging of soms wordt het ook wel eens met uitvaarten gezongen. Het carillon speelt het met grote regelmaat. Ik ken de tekst nog niet gans van boete. Ik twijfel nog een beetje in de coupletten. Maar ik merk dat ik er niet alleen in ben. Ik heb ook vorig jaar gezien bij de Peerlaars. Ik denk, dat zal wel massaal metgezongen worden. Maar dat geldt alleen voor het eerste en het laatste woord van de regel. En de rest is toch een beetje zoeken van, wie ging het ook alweer? Maar het refrein, dat kennen we natuurlijk allemaal volmondig metzingen. Ik zal het hier nog sterker vertellen. Ik word eigenlijk vernoemd gewoon dat ze me gevraagd houden dit jaar. Ik denk dat ik een ideale kandidaat zou zijn geweest om prins te worden van de Peerlaars. Maar het gaat niet door dit jaar, dus helaas, jammer. Of een priester of dat prins mag worden. Nou, we hebben toevallig net een paar jaar geleden, en de jongen heeft dan nog geluk dat er nu dus 2 jaar prins is, immers met hart en ziel vertrouwd wordt met zijn carnavalsvereniging in het dorp waar vandaan kwam. En die hebben hem gevraagd, voordat ze de gebied was, voordat ze gepland was, wil ze niet prins worden? Hij had er natuurlijk fatsoenshalve moeten vragen, zowel bij de priesteropleiding als bij het bisdom. En het bisdom gezegd, en de mensen op product, doe het maar. En dat is er geworden, en dat is er eigenlijk nog, want het is niet afgetrooid omdat dit jaar geen nieuwe prins is. En heeft dat zin, is dat leuk. Hij vond het leuk en wat ook heel charmant wordt, dat er allerhande interviews hou in de krant, plaatselijke televisie, et cetera, et cetera, et cetera. En dat dan natuurlijk een hele bijzondere kant van de vastelovend naar voren komt. Dus, als pastoor of als deken of als kaplan of wat dan ook als priester op stap gaat met de carnaval, moest toch op een paar dingen letten, denk ik. Dat ze niet als allereerste aan de bar staan en als allerlaatste uit de café gedweld wordt.
Maar voor de rest, ja, zoals wie alle anderen, denk ik, de amuseert zich, de drinkt zich een pilsje, de proost met iedereen, de komt elkaar op een hele vriendelijke, open manier tegen en daar maakt zich het moois van. Als ik prins zou worden, wij dan mijn adjudanten zijn, ja, daar heb ik denk ik nog geen idee van. Als ik nu spontaan zou moeten zeggen, dan zou ik zeggen de kaploon. Onze Indische kaploon, kaploon Martoma Alexander natuurlijk. En voor de rest, ja, ik verwerk hier voor het Venray nou samen met de dorpen Leunenveulen-Heide en de anderen. En daar zit sinds het begin van dit jaar ook weer een nieuwe collega. Dus ja, dan sorry, maar dan moeten ze maar met een dijken metgaan als draaigesteren van Venray dit jaar. Kunnen ze goed doen, is goed voor hen. Ik zou aan het einde van dit gesprekje willen zeggen, Leef Peelhaas maakt er ondanks alles gaat heel schoons van deze dag. En vooral ook waar de carnaval eigenlijk voor stijten vastelovend een verbroederingsfeest. We maken er samen het moois van. Nou ja, dit jaar gaat dat niet met die 3 dagen zelf, maar laten we dat in godsnaam uitstralen naar de rest van het jaar. En zo gauw als het weer mogen en kan, dat we elkaar weer tegenkomen en dat we er samen het heel moois van gaan maken. Ja, inmiddels hier van plaats gewisseld Ralf Verstegen en Stef van Dijk, muzikaal leider van onze Hofkapel, aangeschoven. Ja, Stef, vastelovend zondag, dat betekent dat je al volgens mij heel wat dagen achter de rug hebt. Maar ga eens even naar die vastelovend zondag. Hoe ziet ten Verode eruit? Nou wat vroeger als normaal. Want meestal steun ik niet al te vroeg op. In de eerste avond dan is het altijd weer even... ja... Je hebt al die vuurbals gehad, maar als je dan voor de eerste keer zeg maar, dat feestje met de vastelovend, dat spelen ziet, dat is zo'n bonk energie die je op een heel andere manier beleeft als die vuurbals. Dus, wat is het verschil? Hetzelfde publiek, zou ik zeggen. Ja, maar de mensen die zitten er wel met een heel andere beleving. Ja. Iedereen is verkleed, iedereen is gesminkt. Dat had eigenlijk alleen, er werkt er veel bij het vorstenbal. Dat zeggen we ook altijd. Het vorstenbal, dat is dan zeg maar het feestje wat dan een beetje zeg maar, die opmaat er naartoe is. Maar dan de vastelovend zelf, zo'n tent die echt uit zijn dak gaat. Ja, dat is kicken. Dan heb je het eigenlijk al van die zaterdagavond. Dan ziet het dus precies, op dit moment dus, van een B komen. Ja, van een B komen. Ik heb nou klein kinderen van 1 en 3. Dus ik ben nog bezig met de paplepel. Dus naar de kinderoptocht toe. Meedoen zou ik zeggen, of niet Ralf? Geer. Ja, precies, dat kan nog wel genoeg, ja. Een kinderwagen gaan verstieren en gaan. Ja, Geer, doe dat. Dus volgend jaar hebben we in ieder geval 1 extra een deelnemer. Van die pap zoeken. Ja, inderdaad. Maar die kan nog wel voor wat inspiratie gaan vormen. Ja. En dan hebben de kinderoptocht beleefd of gekeken of metgedaan. En dan? Ja, en dan meestal 's middags dan even met wat kamerui met kinderen en de familie pilsje drinken. Ik ga de kroeg even langs, omdat ik dat 's avonds natuurlijk toch niet kan. Nee. En dan zo vanaf een uurtje of 6, 7 dan een beetje vast veel bereiden voor de avond. Eens een hapje eten, eens een keer rustig naar Hulsman, omkleden. En klaarmaken om die tent weer op de kop te zetten. Hoe doe je dat? Hoe blijf je fit? Want het lijkt me echt bijna een onmogelijke taak. Het voelt mij wel als topsport, ja. Maar je hebt dat voorseizoen gehad wat zeg maar warming-up is. Ja. En gedurende den dag is het overdag toch wel een beetje opletten met de pilsjes. Maar die energie, dat is het probleem niet. Want de krieden. De krieden van alles wat er rondom me heen gebeurt. Overdag, 's avonds. Want je kunt wel gewoon een pilsje drinken. Ik bedoel, dan is het niet dat je de noten niet meer kunt lezen of zo. Nee, als je een pilsje of 5 achterblijft op het publiek, dan zit het meestal wel goed. Is dat de kunst? Ja. Wat ik mij ook afvroeg, op het moment dat jij daar samen met O Hele Kapel muziek staat te maken, zie je dan aan het werk of zie je zelf eigenlijk ook aan het vieren? Nee, muziek maken is niet werken. Dat is vieren. Ik ben er zelf echt vroeg bij gekomen. Ik was volgens mij 15 of 16 dat ik bij de Hofkapel ben begonnen. Dus ik ben zeg maar vanuit de Hazenhut doorgegaan naar het podium. Dus ik weet het niet anders. Ja, dit is vooral een manier van vieren ook. En kun je dan precies andersom stellen voor dat je dit niet meer hebt? Kun je ook vieren zonder muziek? Kun je ook dat voorstellen? Ik heb me dat wel eens proberen voor te stellen, maar dat lukt me niet. Ik denk dat ik gewoon dan voor aan het podium ga staan en dan zoek ik
Ik wil ook Ja, ja. een beetje dat gevoel wat ik eigenlijk nou ook heb. Ik denk dat hij stiekem iets van een instrument dan Ja, ja. meeneemt en dat hij gewoon met gaat Nee, ja, Want piano is een beetje ingewikkeld, precies. hoor. Ja. Maar dat betekent in ieder geval dat we nog jaren kunnen genieten van Stef van Dijk zeker. als muzikaal leider van de Hofpijl. Dus daar hoeven we ons in ieder geval geen zorgen over te maken. Ja, de vraag die we eigenlijk ook iedere dag aan Forst Leon stellen, dat gaan we straks ook doen, willen we eigenlijk ook aan stellen. Wat is jouw ultieme vastelavondsliedje? Ja. Zo. Als dat al bestaat. Ja, dat vind ik heel moeilijk. Voor uzelf dan, hè? Niet om te spelen, maar wat is dan... Goh, ik zou het niet zo kunnen zeggen. Ik heb zoveel nummers die ik mooi vind, gewoon qua mooie teksten, qua passie, maar ook qua energie en stuteren. Ik zou zo niet kunnen zeggen van dat is het nummer dat voor mij het echt is. Andersom dan is er ook een nummer dat ook echt een nek uitkomt, wat je liever niet meer wilt spelen. Ik gooi maar wat, zeg. Ja. We zien wel selectief in welke nummers we wel of niet in het repertoire meenemen. Want is er dan wel een nummer wat wordt van wet als club van... Ja, dit werd hem, dit is echt zo gaaf om te spelen. Ja, je ziet dat er met bepaalde nummers die reacties oproepen. Ja, Welke nummers noemen ze een nummer? Ja, Noord-Zuye, sinds die uit is gekomen, zeg maar, dat moment dat je een beetje richting het eind van het nummer wordt het even helemaal terugvalt. En dan hoeft alleen maar een beetje met de piano. Nou, dat komt dan ook goed uit dat introotje neer te leggen en dan gewoon stilzien. Ja. Ja, dat is. Wat gebeurt er dan? Ja, dan zingt iedereen. Dan zien wij stil en dan zingt de zaal. Dat is. Ja, prachtig. We vieren geen vastelavond. Ik beleef het hier op de stoel. Ik voel hem wel, ja. Ja, dat is een heel mooi moment. En een Venroods-nummer? Ja, een Venroods-nummer. Dan ga je meer naar de energieke nummers. Ja. Die vind ik dan mooi. Als je iets van Björn en Mieke inzet, dan zet hem op de kop. Dat vind ik heerlijk om te doen. Vorig jaar wat ik in de tent heb gezien, en toen speelden we hem helaas nog niet, van Never End, het gras van de buren. Nou, als Nick als DJ Dan inzette, daar ontplofte ook. Dus die stond dit jaar ook weer op het lijstje. Maar De Hazenrock was heel lang het nummer waar de tent op de kop ging, maar dat is nou wel niet meer zo. Nee, ja, ook toch, je moet wel een keer naar dingen ja, toe. Precies. Hey, je ziet in dat seizoen heel veel op pad met de Hofkapel. Wordt dat dan ook een vriendenclub of hoe werkt dat als je met zo'n band samen ziet? Daar hebben we je hebt wel een band met de band, zeg maar. Dus de vriendengroep, ik denk dat je dat wel kunt zeggen, ja. Je deelt een passie, je deelt een hobby. En met zo'n club daar kunnen wel een goede pilsje mee drinken, zeg maar. Ja, dat kan ik me wel voorstellen. Ja. Je ziet natuurlijk zoveel samen. Is er, als je kijkt naar... Want we hadden het net even over... ik zeg dan Hazenrock en dat is inderdaad van lang geleden. Er is zo'n ontwikkeling gaande qua muziek, denk ik. In Venrooy. De Venrooyse muziek is enorm veranderd. Kun je die verandering beschrijven? Wat is dat eigenlijk? De verandering is mensen zien gewend dat alles tegenwoordig veel sneller gaat. Hè? Dus niet alleen gewoon qua tempo, maar gewoon alles gaat snel. Alles is snel. Het hele leven is sneller geworden. Precies. Ja. En dat merkt je ook in muziek. Het is de lat ligt echt hoger. Het niveau van ik denk ook de professionaliteit van nummers die je nou krijgt. Ook Venrooy echt die daar de afgelopen jaren flinke stappen in heeft gemaakt. Het allemaal zoveel meer... ik kom weer bij mijn energie. Ja, maar muzikaal gezien is het niveau dus wel echt anders gewoon omhoog gegaan. Ik denk voor onze trompeters, die zullen dat onderschrijven. Want voor hun gaat het inderdaad alleen maar hoger. Die kregen het ros niet meer uit. Het werd allemaal elektronisch gemaakt. Of in ieder geval veel werd er elektronisch gemaakt. En het is voor ons echt de uitdaging van hoe krijgen die... beetje ook gewoon die vette beats die je zeg maar in de studio kan maken. Hoe kunnen die nou live ook nog metnemen? Hele andere vraag, want ik zit er al heel een beetje naar te kijken. Ik zie dat je iets heel moois opgesteld hebt. Zeker. Want een traditie binnen de Pielaars sinds een aantal jaren is dat
door één persoon de hazen stekt, want daar heb ik het over, Ja, meurontwerpen. En in dit vreemde jaar was het hier aan de Hofkapel om het te ontwerpen. Kunnen we ons daar iets meer over vertellen, hoe dat tot stand is gekomen? Ja, nou, een enorme eer natuurlijk dat je erover gevraagd werd. En ook wel meteen inderdaad van ja, en hoe doe je dat dan als kapel? Dus we waren over dat repeteren en toen kwam Niels, die kwam ons dat vragen. Ja, Niels is Niels Borst van de commissie Pers en Promotie. Precies. Ja. En nou, wij daarna natuurlijk na de repetitie even met een pot bier alvast wat eerste ideeën met elkaar zitten uitwisselen. Nou, toen hebben we er een paar man gezeten. Nou, wij gaan wel met een paar voorstellen komen. En die gewoon als club eens een keer gezien. En door heel blij met het resultaat. Hazenstek geschreven in muziek. Ja, dus dat is, het is een notenbalk met wat noten erop, maar het zien de eerste noten van Hazenstek. Van het nummer. Ja, ik kan niet zo'n noten lezen, maar ik geloof hem meteen. Ja. Ah, dat is mooi. En daaronder het silhouet van het... Ja, het silhouet van Van Rooyen. Ja. De hesjes erbij. Ja, en, mooi. Ja, dat is toch zeg maar waar ook onze Hofkapel het voldoet, hè, voor Rooi. Ja, nou ja, en we hopen dat ondanks dat we het niet uitbundig kunnen vieren, dat de komende dag, vandaag en meer en overmorgen, die mensen dat speltje toch trots op de borst spelen. Dat is nog geen gedaan. Ik doe hem niet af deze 4 dagen. Nee, mooi. Hey, we hebben het eigenlijk iedereen tot nu toe gevraagd. Ik wil het ook aan overvragen. Wat, als je een motto zou mogen bedenken voor dit jaar, wat zou je dat dan zien? Ja, ik voelde hem al een beetje aankomen toen ik die net vroeg, Ralf. Ik denk, al duurt de rust in het nummer dit jaar wat langer, de muziek te blijft gewoon lekker doorgaan. Blijft in de muziek, mooi. Precies. Nou ja, een mooie rust in het nummer is ook heel belangrijk. Af en toe is dat best wel even lekker. Ja, mooi. Nemen we zeker met. Ik wil je zeggen, dank voor deze wijze les. Ja. Wie trouwens ook een wijze les heeft, mooi bruggetje. Heel mooi bruggetje. Wij schakelen nou weer over naar onze professor Klossen. Ik ben benieuwd wat hij ons vandaag te vertellen heeft. Hier is Wouts wijze wazel. Vastelovensspielers, uw gansgemeen. Hier zie ik weer met les nummer 3 van meester Klossen. En welkom bij Wouts wijze wazel. Deze keer ga ik wel iets vertellen over de geschiedenis van Rooi zelf. Allemaal komt de jullie met enige regelmaat in ons prachtige centrum. Je komt klier kopen, grijp erop op een boterham, knoemel hem je huis met te versieren of grijp hem een tel met vol te smeten. En dan in al die gevallen komt je in ons prachtige centrum en dan ga je genieten van wat er allemaal wel en niet te zien is. Met enige regelmaat, ja nou niet, maar straks wel, gaan jullie eten bij die spijkierten bij ons in de dorp. En dan genieten jullie allemaal van een heerlijke homp vlees. Dat jullie naar de hand weer met een fantastisch fris pilsje wegspuult op een of ander terras of eventueel met een glaasje wien. En dan genieten jullie van wat je allemaal te zien krijgt. Maar wat je door te zien krijgt in ons centrum, dat is gar niet zo vanzelfsprekend als wat het is. Mensen, vastelovensvierders, je hebt de hangende tuinen van Babylon, de kasteeltuinen in Arsen, de paleistuinen van Versailles, het Hof van Ede, het hemelse paradijs en de Grote Merend. Mensen, het is hellige grond. Prachtig aangekleed, fantastische buurm, historische gevels, de pomp en de resten van wat ooit 4 stempel het upke was en nou gewoon een toffe tent is. Jongens, de Grote Merend, het centrum van ons zonstelsel. Al vele eeuwen is het door te doen in Rooi. Al 58 keer 11 jaar is er iedere maandagmiddag Merend. En dat op maandagmiddag mag, dat hebben we te danken aan ene hertogin Maria van Gelder. Vergeet de naam weer, maar door uur hebben wij door iedere week prachtige kruim staan. En op het andere plein hebben we een vierhandel. En mensen, sinds 1 keer 11 jaar een kroon met gebraaide hennen op de parkeerplaats voor de deur van de Graaf van Dixenewinkel. Rooi is grots geworden met schaapshandel. Al eeuwenlang is het centrum van de schapenhandel in de wereld vanuit Rooi georganiseerd. De hele economie was hier omheen gebouwd. Schrale peelse grond, schrale grond met vette schuip uit de piel. Mensen, de schuiphandel is al jarenlang bestuurd vanuit zalencentrum, winkelder, congrestoko, locatie, het Zwaantje. Daar was het te doen, want daar huisde de grote schapscompagnie. Mensen, ik zou zeggen, Venrooienaren, ik
Ik wil terug naar de GSC-mentaliteit, de grote schopskompagnie-mentaliteit. En dat is de Royse variant van de VOC-mentaliteit. Wel bekend van een oud-premier die daar voor Nederland iets met wordt. We willen handelen, we willen geld verdienen onder u. En met dat geld kunnen we weer prachtige mooie dingen gaan bouwen. Want die families die dit ooit gedaan hebben, die zien echt verantwoordelijk voor een van de mooiste gebouwen, of veel de mooiste gebouwen, zoals we die in deze tijd nog hebben. Lieve cursisten, één ding wel, schopsmentaliteit top, maar zorg dat een vrouw geen schop wordt. Beste vastelovensvierders, zo'n 7 keer 11 jaar geleden kwamen we in Venrooy B van een alles vernietigende oorlog. Mensen, ook voor Venrooy was de Tweede Wereldoorlog een drama. Ons ganse centrum lag in puin. Als het goed is, krijg je op dit moment een foto in beeld te zien waarop je de resten kunt zien van wat er gebeurde. Jongens, en daarna kwam de periode van de wederopbouw. En die periode van wederopbouw, die was voor Venrooy alles bepalend voor hoe het er nou uitziet. Een mooie anekdote daarvan is de actie Haarlem helpt Venrooy. Er kwamen vrachtwagens vol hulpgoederen vanuit de Haarlem, vanuit het westen van het land, naar oost toe, om hier de mensen weer een klein beetje op gang te helpen. En wat gebeurt er in Venrooy? De rieken, de dorpsnotabelen, die graaien het goede grij uit die vrachtwagens en een andere knoemel is voor de arme sloebers. Dat is hoe dat in die periode ging. Maar dat is niet al het hele verhaal. Want wat er ook gebeurde, is dat er heel veel mensen deze kant op kwamen. Want hier was ontiegelijk veel werk te doen om Venrooy weer op te bouwen. En hem te herstellen. En in die tijd kwamen dus allemaal die bouwvakkers deze kant op. Dit leidde tot de komst van vreemdelingen, van buitendorpsen, van allochtonen, van migratieachtergronders naar Rooi. Wow. Jongens, binnenkort kunt er in het museum, vlak neven de kerk, een fantastische tentoonstelling over deze periode. Ik ga het kijken, want dat wordt prachtig mooi. Mensen, een aantal maanden geleden kwam ik een iets wat belegen kel tegen. Zo'n oude knakker, die me een heel verhaal begon te vertellen. Hij was een van de eerste die hier naartoe gekomen was voor de wederopbouw mogelijk te maken. En een echte metselaar. En de metselaar dan had een beunkameraad. En de beunkameraad begint hij over te vertellen. Dat was er een goede kloot. Maar ja, hij miek s'avonds en in het weekend meer speciaal als overdag. En omdat hij s'avonds en in het weekend meer speciaal maakte dan overdag, leidde dat nog alles een keer dat hij tijdjes lag te tuffen op de boeien van de schaftkiert. Als hij weer met zo'n rotsmekje lag te viezen voor in zijn krom. Ja, en dan ging het weer gans mis allemaal. En dat meens, ik moest toch ergens denken, een soort van zonnestralen van gelukverhaal, maar dan toch net anders. Dat meens, ja, daar had je toch wat moeite met. En uiteindelijk is hij mooi met een rotsmekje getrouwd, heeft hij mee verteld. En dat mens gaat zo wat deur met vertellen. En op het eind van het verhaal denk ik begin toch te twijfelen aan of dat mens wel over zijn kameraad heeft. Wat blikt nou het hele verhaal? Het enige wat hij eraan verzonnen had, was zijn vriend. Hij was het godverdomme zelf, de vieze, smerige, ingewijde muk. Mensen uit Kasselen, het is niet iemand uit Oelderen, maar het blijft een muk. Vastelovensvierders uit Rooi. Uiteraard weet jullie ook dat Venrooy al sinds jaar en dag het culinaire centrum is van Limburg-Noord. En dat is geen kwats, want wij hazen eten geer en ontiegelijk veel. Ik kan me de frustraties van Willy Voeste vorig jaar bij Muk ontiegelijk goed herinneren. Hij had over grote porties schnitzels van 70 centimeter die links en rechts neven een telder hangen. Met bloemkool, met vette witte saus. Dat verhaal, dat is het beeld wat ik ook heb bij een goede culinaire traditie. Maar wij hazen halen ook van kniend, patrijs, maar bovenal van gebrooide hennen. Nou wil ik eigenlijk vandaag niet te veel vertellen over die gebrooide hennen, want voor het werd kan ik niet meer bij Schravendiek voor de deur met een auto veilig parkeren. Ja, en dan heb ik dus wel een te leggen. En de winkel trouwens, met Guido, ik moet zeggen, we hebben met z'n allen ontiegelijk genoten van dat fantastische boek met die plekjesplekken. Echt iedereen, gans Venrooy belde elkaar op, Facebookte elkaar om allemaal maar die plekjes bij hen te krijgen. Wat vond ik dat mooi en wat kunnen jullie allemaal genieten van daar met een stukje fantastische, visueel gemaakte geschiedenis van ons prachtige gemeente. Guido, bedankt daarvoor, ik vond het echt top. En allemaal die ontwikkelingen samen, die zo mooi in dat boek staan, die maken samen wat Venrooy wat het nou is. En dat niet alleen voor Venrooy zelf, maar samen met al die prachtige dorpen die om ons heen liggen. En daar ga ik jullie dadelijk iets moois over vertellen in de volgende uitzending van Wouts Wieze Wazel. Dat is toch flauwekul, de helft dat is kras en de rest dat is... Ja, en na dat spontane idee van afgelopen vrijdag hebben we hem erin gehaald. Het liedje van de dag. Leon, wat is het liedje van de dag? Ja, ik zag dat een van onze gasten was natuurlijk Stef. En Stef is een van de bedenkers van, waar zit hij? Hier, deze mooie hazenstek van dit jaar. En hoe kunnen we het dan anders over hebben als over ons?
eigen nummer Rooi, mijn dorp in de peel. Ook zo'n klassieker die wij hier in Venrooy altijd draaien. Maar waar komt dat eigenlijk vandaan? Nou, het verhaal is eigenlijk, het is begonnen in 1879 door een gedicht. En dat gedicht is gemaakt door een grote Amerikaanse man, Brewster Hitley. Ja, Brewster en een brouwer. Dus het zal al goed met de vasteloven toen al. Voor de invordering van Kansas in de Verenigde Staten. En hij maakte een gedichtje en in 1927 werd het voor het eerst opgenomen, nadat het al jaren op de prairie weer gezongen. En ik heb een opname van de eerste keer en dat is uit 1927 van Vernon Dalhart. En luister even, het klinkt niet helemaal hetzelfde zoals jullie hem nou kent, maar dit is wel de basis van wat wij doen. Oh, give me a home where the buffalo roam, where the deer and the antelope play, where seldom... Je krijgt het er wel een beetje uitgaan, maar je moet een beetje goed zoeken. And the skies are not cloudy all day. Het nummer hiet dan trouwens nog Home on the Range. En het werd in 1932 al iets meer zoals wij het kennen. En dan wordt het gezongen door Johnny Marvin. Oh, give me a home where the buffalo roam, where the deer and the antelope play, where seldom is heard a discouraging word, and skies are not cloudy all day. Ja, Home on the Range. Home, home on the range. Van heel lang geleden, 1932 zal ik maar zeggen. En toen dacht iemand in Rooi, nou dat moeten wij even gewoon doen. Schra Jansen schreef een geweldige tekst op deze prachtige melodie. En we hebben de oudste opname van de Pierlaars, die hebben we ooit een keer gekregen op de 7x11 stick. Met al die prachtige muziek, als je hem nog ooit een keer kunt vinden. Een aanrader voor iedereen. Luister dan een keer even naar. Maar dit is Engelbert Oudenhoven en dit is 1947. Ja, dan denk ik altijd stil door mij heen. Ja, dit is natuurlijk Engelbert Oudenhoven, 1947. En dan zien er daarna komen de ene versie naar de andere. Ik heb hier wat singeltjes bij. Daar staat hij 1 keer in de zoveel jaar, komt hij eraan. Deze komt toevallig in 1969, heb ik net gehoord. Maar zo zien er nog heel veel versies opgenomen. En smaken verschillen, maar als DJ vroeger... En word je toch altijd één nummer altijd horen. En dat was de versie uit 1998 van het Hofkoor. En die wil ik jullie graag laten horen, want die kennen jullie denk ik allemaal wel. Met de fantastische baritonstem. Nu wiet van de Maas, in het land van den Haas, let mijn dorp waar ik altijd aan denk. Met zijn veld en zijn wei, met zijn schuip in de hei, Rooi geziet mij het duurste geschenk. En zing lekker allemaal met z'n allen met, dus dat mag natuurlijk met dit prachtige nummer. En hoe sluiten wij dan af op elke mooie gelegenheid die wij hebben hier bij de PLA's. Nog één keer die trompetten. Ik hou van met hart en met ziel. En met ziel, ja. In ons Rooi zie ik huis, in de Peelstad mijn huis, in een roos in de En nog steeds geeft dat mij hennevel als ik dit hoor op vastelovens, dinsdag of welke dag dan ook. Rooi mijn dorp in de peel. Ik heb nog een klein stuk gehoord. Woord van Dankum. Het is al heel oud. Het komt uit de Verenigde Staten. Geweldig en een van de mooiste nummers die wij in ons Venrooyse hebben. Ik zeg tot morgen. Tot een volgend nummer.
Ja, lieve pielhazen en pielhazinnen, hazenkeutels en hazenkeutelindekes, we zijn alweer aangekomen bij het einde van deze uitzending. Dag vastelovend. Ja, en net als de andere dagen hopen we ook weer dat je er meer weer bij ziet. Wij zien er in ieder geval vastelovend samen. het verleden, maar koester het heien.